Hi, ik ben Kim. Hoi, ik heet Christine. Waar kom je vandaan? Ik kom uit IJsland. Wauw, IJsland. Wat leuk. Daar wil ik echt nog graag een keer naartoe gaan. Ik hoor dat het daar prachtig is. Say what? Hallo allemaal, Dutchies to be. Voel jij je ook vaak zoals Christine zich in de intro voelde? Dat je met een Nederlander praat en hij of zij te snel praat? Of dat hij of zij woorden gebruikt die je misschien nog niet kent? Say what? En wat doe je dan? Switch je dan heel snel weer naar het Engels, omdat dat makkelijker is en je je dan dus comfortabeler voelt? Of probeer je om het gesprek gaande te houden in het Nederlands, zodat je uit die comfortzone komt en in de fantastische, magische wereld van het Nederlands kan stappen? Als je wilt weten hoe je dat kan doen, dan moet je echt deze video kijken. Want ik ga samen met Christine, dus mijn alter ego uit IJsland, laten zien welke zinnen en welke vragen je kunt gebruiken als jij dus in het gesprek het niet meer kan volgen, maar je wel door wilt gaan in het Nederlands. We gaan nu eerst naar het gesprek kijken en daarna gaan we kijken naar de belangrijke zinnen en vragen die Christine gebruikt in het gesprek, zodat jij ze later ook kan gebruiken. Hi, ik ben Kim. Hoi, ik heet Christine. Hoi Christine, leuk om je te ontmoeten. Sorry, kun je dat herhalen? Oh, sorry. Leuk om je te ontmoeten. Wat betekent dat? Het betekent nice to meet you. Waar kom je vandaan? Ik kom uit IJsland. Wauw, IJsland. Wat leuk. Daar wil ik echt nog graag een keer naartoe gaan. Sorry, wat zei je? Oh ja, I really want to go there someday. I heard it's beautiful. Kun je Nederlands praten alsjeblieft? Ik wil mijn Nederlands oefenen. Wil je misschien iets langzamer praten? Oh ja, sorry, natuurlijk. Ik wil graag nog een keer naar IJsland gaan. Ik hoor dat het daar prachtig is. Wat betekent prachtig? Prachtig betekent heel mooi. Hoe lang woon je eigenlijk al in Nederland? Ik woon hier nu 2 jaar. En wat vind je van Nederland? Heb je het naar je zin? Wat bedoel je precies? Vind je het leuk hier? Oh ja, ik vind het hier heel leuk. Ik heb het hier... wat was het? Ik heb het hier naar mijn zin. Ja, super. Ik heb het naar mijn zin. Je Nederlands is echt al heel goed. Oh, dankjewel. Maar ik versta nog niet alles. Bedoel je, ik begrijp nog niet alles? Wat is het verschil? Wat bedoelt begrijpen? Het is wat betekent begrijpen. Ik heb trouwens echt een leuke video gemaakt, vind ik, over het verschil tussen betekenen en bedoelen en tussen verstaan en begrijpen. Geef me je e-mailadres, dan zal ik je de link sturen. Oh ja, natuurlijk. Alsjeblieft. Leuk, dankjewel. Oké, sorry Christine. Ik moet er vandoor. Maar het was heel leuk je ontmoet te hebben. Ja, dat vind ik ook. Hoe zeg je likewise in het Nederlands? Dat is insgelijks. Oh, insgelijks. Ja, heel goed. Oké, nou, ik ga. Doei! Doei! Zoals je ziet hebben wij de volgende zinnen gebruikt. En ik zeg alleen wat Christine steeds vroeg of wat zij zei. Dus zij begon eerst met: kun je dat herhalen? Can you repeat that? Wat betekent dat? Of wat betekent prachtig? What does that mean? Or what does prachtig mean? En ook, wat bedoel je? Dat is what do you mean? Dus wat betekent dat?
What does that mean? Wat bedoel je? What do you mean? In het gesprek zei ik al dat ik een video heb gemaakt, al bijna 1 jaar geleden, over het verschil tussen betekenen en bedoelen. En ook over verstaan en begrijpen. Want ze zegt later ook, ik versta nog niet alles, maar verstaan is met jouw oren. I can't always follow them or identify the words. Maar zij bedoelde eigenlijk, ik begrijp nog niet alles. I don't understand everything yet. Dus kijk naar de video. Echt een aanrader. Wat dus het verschil is tussen begrijpen, verstaan en betekenen en bedoelen. Ze zei ook, sorry. Wat zei je? Sorry, what did you say? Als je iets niet goed hoort, kun je dus zeggen, kun je dat herhalen? Of sorry, wat zei je? Daarna zei ze, kun je in het Nederlands praten, alsjeblieft? Could you talk in Dutch, please? Ik wil mijn Nederlands oefenen. I want to practice my Dutch. Kun je iets langzamer praten? Can you speak a little bit more slowly? Dus deze 3 zinnen zijn super belangrijk, omdat veel Nederlanders heel snel switchen naar het Engels. Dus kun je in het Nederlands praten? Kun je iets langzamer praten? Ik wil mijn Nederlands oefenen. En als laatste vroeg zij ook, hoe zeg je likewise in het Nederlands? How do you say likewise in het Nederlands? En likewise is insgelijks in het Nederlands. Dit zijn de belangrijke zinnen en ik heb ze in de beschrijving gezet. En ik wil jullie uitdagen en als huiswerk geven dat als jij denkt, ik heb deze zinnen nodig, want ik wil echt meer oefenen, om de zinnen te printen en te leren en dan ook echt te gaan gebruiken als je gaat praten met een Nederlander. En waarschijnlijk als je deze zinnen leert en dus meer praat, word je ook zelfverzekerder. En wat betekent zelfverzekerder? That you get more confident. Want dat is het belangrijkst. Het belangrijkst is niet dat je geen fouten maakt. Nee. Het belangrijkst is dat jij zelfverzekerd wordt. Zodat je veel meer durft te praten. Schrijf ook in de reacties of jij dus meer wilt praten. En of je ook deze uitdaging aangaat. En als je nog meer wilt oefenen, dan kun je naar de online beginnerscursus gaan. Want dit is nummer 22. En dan kun je hiermee oefenen en ook met alle andere lessen oefenen. En dan zie ik jullie dus heel snel in de volgende video. Oké, doei!